Met parlementariër Sham Binda van de VHP spraken wij over een aantal zaken welke hij naar voren heeft gebracht tijdens zijn presentatie in het parlement. Een aantal kritische opmerkingen, kritische kanttekeningen van de zijde van Binda. We voeren nu naar het volgende vraaggesprek. Voorzitter van DA91, mevrouw Del Castillo, die schrijft op social media, op Facebook, de presentatie door DNA-lid Sham Binda is heel erg in lijn met de standpunten die wij DA91 steeds verwoorden. Heel duidelijk en helder, kritisch en recht door zee, zoals een parlementariër dat behoort te zijn. Hopelijk worden de ideeën overgenomen, verminderen van ministeries, de kwesties dat het binnenland niet betaalt voor water en energie, de onzin van een aparte sectie voor landbouw binnenland en ga zomaar door. Dit en wat nog meer heeft u allemaal als kanttekening geplaatst in uw presentatie? Nou, we zijn bezig met de begroting en u weet, we zijn in een financieel-economische situatie dat niet erg hoopgevend is. Dus ik heb zaken geïdentificeerd om te kijken als we dus kunnen gaan snoeien in de begroting. Want je moet natuurlijk beginnen om te bezuinigen en kijken waar bepaalde zaken niet hoeven. En natuurlijk schuiven, je moet gaan schuiven op die lijst. Want ik heb ook aangegeven dat het ministerie van EZ zwaar benadeeld is met, ik denk, 51 miljoen op de begroting. En dat gegevenlijk je een directoraat ziet in het binnenland, Afro, Surinamers, weet ik wat. Maar die krijgt meer aan salaris dan het ministerie van Economische Zaken. Aan salarissen, let u wel. Dus vandaar dat ik zeg, ik zie die begroting erg scheef op dit moment. Er moet veel bijgesteld worden. Want we hebben een prachtig herstelplan. Maar ik zie die twee dingen nog niet goed gekoppeld aan elkaar. En ik heb het gevoel dat dit gebeurd is na de deal met IMF. Dus ik zeg, het is goed, misschien mooi als IMF komt, maar we moeten ons eigen pad niet verlaten, omdat de IMF dat eist. Wij moeten doorgaan op de ingeslagen weg waarin wij geloven. En dat is belangrijk. En vandaar dat ik zeg, er zijn veel dingen dus die nog loos zijn. Je weet, de vorige regering heeft huis gehouden en ze hebben alle soort mensen. Neem me nu kwalijk als ik even weghaal, want het is warm. Ze hebben veel mensen in feite geaccommodeerd. Ze hebben ook hier en daar, het is politiek geweest natuurlijk. Het ging om persoonlijke belangen. En men heeft dus die ministeries in feite zodanig afhankelijk gemaakt. En natuurlijk bevoordeeld bepaalde van ze. Dat we op dit moment een heel groot probleem hebben. We hebben te veel ministeries, vind ik. Dus vandaar dat in het kader van bezuiniging moet je die ministeries terugbrengen. Je moet gaan kijken, raden van commissarissen zijn overbemand. Ik heb die vragen nog niet gesteld, maar dat komt misschien in de tweede ronde. Maar we moeten echt duidelijk gaan bewijzen aan het volk dat we aan het bezuinigen zijn. Welke ministeries zijn volgens u te veel? Er zijn enkele ministeries. Kijk, EZ kan je samenvoegen met, hoe zal ik zeggen, kijk maar welk ministerie, een productief ministerie. Maar ik denk dat er bepaalde ministeries, qua directoraten, moeten ze samenwerken. Laat me zo zeggen, ik kan het ministerie bouwen, maar de directoraten moet je geïntegreerd maken. Productieministeries, LVV kan met HI samenwerken. We hebben nu gehad dat meneer de Buitenlandse Zaken heeft alle investeerders naar hem toegetrokken. Dat zou niet mogen, dat zou naar ESOTI moeten gaan, Economische Zaken. En ik denk dat we daaraan moeten gaan kijken. Want kijk, als je de deskundigheid niet in huis hebt, is het heel moeilijk om zaken gedaan te krijgen. En hetzelfde gebeurt ook met waar ik het aan het geven, dat je gegevenlijk bij een bepaald ministerie geen LVV-project kan zetten. De deskundigheid is er daar niet. Je moet het laten voor LVV. Dat is de deskundigheid. En vandaar dat ik zeg van kijk, die begroting ligt daar, maar we moeten nog zwaar aan sleutelen. Want je moet een realistische begroting hebben. Je moet niet een begroting hebben van ik moet wat presenteren en ik haal deze posten weg een beetje. Hier haal ik weg. Het moet duidelijk verantwoord worden. Waarom haal je die posten weg? En waarom beloon je zo andere plaatsen beter dan de ene plaats? En natuurlijk, het belangrijkste voor mij is, als je dit land wil opbouwen,
ga je het moeten doen met ondernemers. En ik heb in de hele begroting in feite te weinig gemist. Dat is weggelegd voor ondernemers, voor de productiesector. Vandaar dat ik opmerkingen heb, maar kijk, interventiedollars zijn mooi en waar. Maar besteed aan je productiesector. En niet zozeer aan consumptieve goederen. Medicijnen, levensmiddelen zijn belangrijk, maar probeer het uit een andere pot te halen. Maar als je retentie doet, dat betekent dat het revolverend moet zijn. De mensen dragen af, het moet naar hun sector weer gaan. Maar hetzelfde zal moeten gelden voor die oliesector straks. Wat de oliesector opbrengt, moet in die oliesector geïnvesteerd worden. En niet andersom, dat je wat je hier binnenhaalt aan andere sectoren geeft, consumptief. Vandaar dat ik heb gezegd, we moeten naar de productieve ministeries kijken. En de consumptieve ministeries moeten gaan verkleinen. Verkleinen, zo niet moeten ze, als ze geïntegreerd geheel gaan werken, onder één naam. En dan denk ik dat we een beter succes zullen hebben. Er is te veel bemanning ook. Maar laat de Surinaamse politieke werkelijkheid dat toe. Heer Binda, waar bijvoorbeeld nu 4 politieke partijen de coalitie vormen. Iedereen wil wat, iedereen wil een ministerie. Nee, maar dan komt het land niet verder. We willen allemaal wat, zo wat. Wie wil wat voor Suriname? Iedereen wil wat voor zichzelf. En het gaat uiteindelijk om Suriname. Als we zeggen we hebben een failliet land overgenomen, dan moeten we wel gaan werken aan de daadwerkelijke opbouw. En dan moeten we dingen gaan inleveren, ja. Ook je eigen bedoelingen waarmee je bent gekomen. En je denkt van nee, ik ga dit regelen, ik ga dat regelen. Nee, het regelen moet voorbij zijn. Ik zeg, je moet gegeven constructief, begrijp je, werken aan die opbouw van het land. En dat doe ik als parlementariër. Ik ben geen oppositie of coalitie, ik zie iedereen hier als volksvertegenwoordiger. Vandaar dat ik zeg, iedereen moet zich kunnen uitspreken. En hoe naar het soms klinkt. Maar de attitude moet ook veranderen in het assemblee. We moeten constructief met elkaar bezig zijn en zakelijk. Het uitschelden van elkaar heeft geen zin. Het heeft geen zin, het houdt ons op. We hebben een land te ontwikkelen, we moeten kijken naar de toekomst. En we moeten met ideeën komen. Als je vindt, een ministerie doet het niet goed of een minister, kom met ideeën. Want dat heb ik gedaan. Ik kom met ideeën. Ik zeg, luister, kan het niet zo. En dat is belangrijk. En natuurlijk bij de regering moet mij ook begrijpen van kijk, de uitvoerende macht, de wetgevende macht en de rechterlijke macht is één geheel. Het zijn 3 poten waarop de hele ontwikkeling van het land steunt. Dus je kan het niet los van elkaar zien. Want vaak in het assemblee, als je praat over openbaar ministerie en zo, dan grijpt de voorzitter ook in en zegt nee, het moet niet hier. Dat is niet waar. Want wij kunnen de regering wel bekritiseren. Waarom zouden we het openbaar ministerie niet mogen bekritiseren? Wat is het verschil? We praten over die trias politica. En dat, kijk, ik zeg altijd constructieve en zinnige discussies. Daar moeten we elkaar kunnen vinden. Waardoor we in het land eigenlijk succesvol kunnen investeren en mensen kunnen aantrekken. Maar zolang het zo is, haat en neid, wantrouwen, meneer Ganesh, geloof me. Dat is niet wat ik wens van mijn Suriname. De discussies tot nu toe? De discussies heb je nog steeds, ja. Nee, ik zeg op niveau. Nou, de discussies, ze groeien, zal ik ook wel zeggen. En kijk, dit assemblee, geloof ik, dit parlement, die heeft wel kwaliteit aan mensen. Vandaar dat ik zeg, iedereen moet zich kunnen uitspreken. We hebben een probleem met de spreektijd. Je moet de mensen laten praten. En ik vind het niet erg om tot 12 uur 's avonds hier te zitten. Maar ik wil wel graag de mening met anderen delen en horen wat zij ervan denken. En daar moeten we als broers en zusters hier met elkaar overleg plegen. Van hoe gaan we het land naar grotere hoogtes brengen. En niet voor persoonlijke belangen. En daarom heb ik ook geprotesteerd tegen de dubbele salarissen. Dingen moeten ophouden, je kiest ervoor. Je bent assembleelid. Nou, geef de rest uit. En als je vindt dat je ambtenaar moet zijn, geen assembleelid. Sorry, dan kan je geen assembleelid worden. Moet je niet kandidaat stellen. Maar het is een offer die je brengt. Wat ik hier doe om tot laat en 's avonds laat te gaan en mijn bedrijven aan de kant gezet te hebben, is een offer die ik breng. Niks anders. Ik zoek niks hier. Ik zoek geen grond. Ik heb nooit overigens een stuk grond van de staat gehad. Nee, ik zoek niks anders hier. Ik wil vooruitgang van het land. Want als het land vooruit komt, gaan mijn kinderen het goed hebben. Iedereen gaat het beter hebben. Meneer Binda, de energietarieven, begrijpen we, gaan weer naar de operatietafel. Goed geluid? Ze moeten. Het kan niet anders, want anders stort de hele economie in elkaar. Het zijn, ik weet niet wie het in elkaar heeft gezet hoor. Werken technische mensen, alle respect voor ze, maar dit is niet te doen. Het zijn berekeningen die helemaal rechtlijnig tegen die ontwikkeling lopen.
En je kan niet naar een IMF gaan en IMF eist dit en eist dat. En je gaat het zonder rekening houden met de effecten ervan, ga je het op tafel leggen. Dat kan niet. Dat kan niet. Als je gaat dealen met de IMF of met welke wereldorganisatie, dan moet je weten waar je staat. En die onderhandeling is belangrijk. Van luister, dit kan ik niet doen. Wat is het alternatief? Dat is de vraag. Ja, en wat IMF vraagt is dat, komt dat overeen met de sociale realiteit van Suriname? Nee, het komt niet overeen. Dat is het probleem. Ik zeg altijd, een IMF-programma mag mooi en waar zijn, maar je moet rekening houden met het land dat je deelt. We zijn op dit moment een land dat in grote crisis verkeert, met torenhoge schulden. En je kan niet de keel van het volk dichtknijpen, begrijp je? En je komt met een programma die eigenlijk niet ontvankelijk is voor niemand. Mensen gaan pinaren, mensen gaan eraan kapot. Dat kan niet. Wij moeten de mensen beschermen. De mensen moeten vooruit kunnen komen. De mensen moeten garanties hebben voor morgen. En daar moeten we naartoe gaan. Niet met de IMF. De IMF is een betalingsbalanssteun. Het brengt echt geen ontwikkeling dat je direct zichtbaar hebt. IMF ga je na een jaar misschien kunnen merken, als men zich aan het programma heeft gehouden, dat je misschien wat stabiliteit en ontwikkeling krijgt. Maar niet nu, dat het volk het morgen goed heeft, omdat IMF getekend is. Nee, dat werkt niet zo. Vandaar uw teleurstelling, heer Binda, dat Bibis er niet in is geslaagd om de grote investeringen binnen te halen? Ja, ik zeg, ik blijf erbij staan. Er zijn genoeg investeerders. Ik ben ook geconfronteerd met veel van de mensen met investeerders. En er is niet serieus naar gekeken. Wat ik jammer vind, waarschijnlijk ontbreekt. Dat heb ik ook gesteld. De deskundigheid ontbreekt. Ik bedoel, als je praat met mensen die met honderden miljoenen willen komen investeren, dan kan je het niet overlaten aan een toevallige ministerie die de expertise niet in huis heeft. Er moeten professionals losgelaten worden. Begrijp je? Heer Binda, in hoeverre klopt het dat want dat is wat in feite die samenleving vraagt. En waarom ik speciaal deze vraag aan u stel. U komt uit die ondernemerswereld. En die gemeenschap zegt, waarom lukt het die overheid niet om goedkope producten het land binnen te brengen, belastingvrij, zodat het volk toch wel, ondanks het slechte situatie, dat ze toch tenminste betaalbaar goederen kunnen kopen. Kijk, we zijn een importeconomie, maar ook de tegenslagen die we nu hebben, en ook natuurlijk met de COVID heeft ook zijn goede kant. Want ik heb gezien dat de hoofdmensen inventief bezig zijn. Dat hij tuin gaat planten om hun budget eigenlijk te beheersen. Is men bezig geweest planten en natuurlijk onderling zie ik wordt er ook verdeeld. Jij geeft me dit, ik geef een soort ruilhandel. Maar ik denk, we moeten ons niet zo ver focussen op import. Want dat is het probleem in dit land. We willen allemaal 10 soorten mayonaise zien op de rekken. We willen 20 soorten bamis zien. En ga zomaar door. Dus we gaan moeten inleveren. Dit is een erfenis van wat meneer Bouters met het land heeft gedaan. Waarom horen wij nog heel ook bitter weinig vanuit deze regering richting eigen productie? Nou, ik denk het is belangrijk dat mensen als ons de impulsen geven. Het zijn mensen waarschijnlijk die andere ideeën hebben over productie, maar elk land valt en staat met productie en investeerders. Wat denkt u? Dubai is een stuk woestijn geweest met heel weinig olie. En hoe ziet Dubai er vandaag uit? Doordat er investeerders aangetrokken zijn. Kijk naar Hongkong. Hongkong is een stuk rots. Maar de hele internationale financiële wereld is daar gehuisvest. Er wordt big business gedaan. Waarom zouden wij het niet kunnen?